richer. Hit a bottle of... When he looked, I was $50 richer. Ah, het gaat over een hoer. Zij is een hoer. Zij is de hoer. Misschien een beetje onbeschofte vraag, maar was zij prostituee vroeger? Nee, joh. Ik denk in eerste instantie dat ze me heel eng gaat vinden, want ja, dat is wat ik altijd meemaak. Het was spannend hoor, dan kom ik aan met Abidjan, weet je, met het ding op zijn hoofd en die staartje en de tatoeages en 666 op zijn jas. Daar zal je ze hebben. Dag. Ja, hallo, dat jij kwam. Dat Alles wist goed? ik. Ja, alles goed. Hoi. En ik ben Margriet Huis. Arbi. Ja, Scarlett Lady. Gaat het over een prostituee? Ja, een hele chique. Hij wil het goed verstaan. Ja, dan stel ik er nog met dat. Ja. Ik kan het maar niet zeggen. We vroegen ons af of toen we nog helemaal niks wisten, hè? Ja. Maar of het een echt verhaal was. Ongemakkelijk begin ik hier dan. Hij heette Lucifer en hij, ja, maar toch, hij stopt met 666 en... Ja, nou. Toch of Misschien niet? kom ik over als een van de satanist, maar dat... Nou ja, goed, je speelt er een beetje Ik mee. speel er wel mee. Ik hou ervan om... Je bent gewoon een sympathieke crimineel. Met een aardbeiengebakje. Met een aardbeiengebakje, ja. Niets is voor altijd. Voor altijd. Voor altijd. Komt gewoon binnen. Zoals dat binnenkomt. Ja, dan ben je eigenlijk aan het zoeken naar woorden, maar je voelt gewoon dat er iets met je is gebeurd. Ik weet voor de rest niet wat ik moet zeggen. Ik wil hem nog een keer horen.